meest indrukwekkende is vooral emotioneel gezien, is een combinatie van twee factoren. Namelijk dat je zweeft en dat je naar die aarde kijkt. En waarom die combinatie? Omdat naar die aarde kijken, dat zou je dus ook op een film kunnen zien. En nu is die film niet zo goed als je ogen, maar dan zou je 's ochtends dezelfde indruk kunnen krijgen. Dat is niet zo. Het is een, je krijgt dan alleen de indruk dat hoe de aarde eruit ziet. Maar doordat je zweeft, is je lichaam in complete rust, ben je dus helemaal onafhankelijk. En krijg je dat gevoel van losgekoppeld te zijn van de aarde. En dus als een losgekoppelde menselijke satelliet naar die aarde te kijken. Dat is een gevoel wat zo apart is, dat is waarschijnlijk het sterkste gevoel wat je overhoudt na zo'n vlucht. Dat was de stem van Wubbo Ockels afgelopen zondag in Coquaw Beach. Dit is de advertentie waarmee het allemaal begon. Een bemanningslid voor Spacelab, geplaatst in 1977. En Wubbo Ockels solliciteerde en hier ziet u hem in training. Wubbo Ockels werd een van de drie Europeanen die werden geselecteerd om later een ruimtevlucht te maken in Spacelab. Wubbo heeft er heel lang op moeten wachten, maar daardoor was zijn training ook erg grondig. En u ziet hier, hangend aan parachutes, dat het niet altijd een lolletje is, hoewel hij er wel bij blijft lachen. Astronaut worden is een uitzonderlijke zaak. Wubbo Ockels is de enige man met een Nederlands paspoort die in een baan om de aarde draaide. 7 dagen lang bleef hij weg en afgelopen zondagavond sprak hij met Europa TV in Coquaw Beach. We zijn gelukkig dat wij de eerste waren die over zijn ervaringen rechtstreeks van hem konden vernemen. Hier nog enkele beelden van de landing, waarbij hier een kabelbaan wordt gebruikt. Ze worden getraind in alle mogelijke overlevingssituaties, maar zoiets heeft zich tijdens de vlucht van D1 niet voorgedaan. D1 omdat het een Duitse vlucht was. Dit is een aankondiging van de promotie van Wubbo Ockels. Wubbo heeft een doctoraal examen gedaan en dat kwam hem goed van pas. Maar niet alleen de wetenschap moest worden geoefend. Je moet zelfs oefenen in het eten in gewichtloosheid. Dit zijn beelden van de training die Wubbo, en hier ziet u hem links beneden, doorstond en meemaakte voordat hij uiteindelijk vlucht 61A in NASA-termen en D1 in ESA-termen moest maken. Dit is de voorbereiding voor die vlucht, de installatie van het ruimtelaboratorium Spacelab. Hier hangt Spacelab boven in de takels en hier wordt Spacelab naar de Challenger gebracht. Het ruimtelaboratorium Spacelab, gebouwd en ontwikkeld door de Europese ruimtevaartindustrie met een meerderheidsaandeel van Duitsland. Spacelab moest daarna worden verbonden met de cockpit van de Space Shuttle. Hiervoor moet er een tunnel worden aangebracht en hier het vignet wat Duitsland voor deze vlucht maakte. Dit zijn beelden van de tunnel die de verbinding vormde tussen Spacelab en wat we noemen het flydeck van de Space Shuttle. Door die raampjes daarboven kijken astronauten naar buiten. Er waren koninklijke gasten bij de lancering. Hier ziet u Wubbo en zijn vrouw Joos en daar komen de heer Van Vollenhoven en prinses Margriet aan op bezoek op Cape Canaveral om mee te beleven hoe Nederland een eerste vertegenwoordiger in de ruimte kreeg. En ze hadden elkaar eerder ontmoet. Hier de koninklijke gasten op lanceerplatform 39A. In de verte staat de Space Shuttle gereed. De dag van de lancering. Het traditionele ontbijt. Nooit eerder vloog zo'n grote bemanning naar een baan om de aarde. Na het ontbijt gaan ze instappen in de autobus die hun naar het platform brengt. En hier de totale groep van 8 astronauten. Dat zijn dus de commandant Hartsfield, dat is piloot Steven Nagel, 3 Amerikanen verder, James Buchli, Guyen Bluford en Bonnie Dunbar. En dan 2 Duitsers, Reinhard Führer en Ernst Messerschmidt en de Nederlander als ESA-astronaut Wubbo Ockels.
Hier gaat de bus passeren bij het model, in feite een echte Saturnus V-raket. Hier bereikt hij de motoren aan de achterkant. De eerste trap wordt voorbij gereden. En kijkend vanaf dat hoge assemblagegebouw, het VAB, komen we nu voorbij de Apollo-capsule. De imponerende historie van Cape Canaveral lijkt getuige te zijn van een nieuwe historische vlucht. De eerste vlucht die door een ander land werd betaald, door Duitsland. Het instappen van de astronauten en hier in de White Room. En de eerste die naar binnen gaat is dan Hartsfield, de commandant. En rechts ziet u Wubbo Ockels. De astronauten, de 8 astronauten, gaan instappen en ze gaan beginnen aan hun ruimtereis. Het was voor Wubbo een heel bijzondere ervaring. Hoewel we geen beelden met hem konden maken afgelopen zondag, hoorde hij af en toe commentaar. Dit souvenir brachten we mee vanaf de Cape. Dit is een van de grote moeren die de shuttle vasthouden. En hier ziet u waar de explosie heeft plaatsgevonden. Die moeren, er zijn er in totaal 8, die houden de Space Shuttle op zijn plaats bij het begin van de lancering. Hier tijdens het aftellen. Een groot aantal genodigden en gasten, ook uit Nederland, zijn aanwezig. En dat Nederland aanwezig is, ziet u. Wubbo, een succesvolle vlucht wordt hem gewenst. Belangrijke gasten hier rechts, dokter Herman Obert, wat je zou kunnen noemen de grootvader van de ruimtevaart. En ook mevrouw Debus, de echtgenote van Kurt Debus, een van de Amerikaanse pioniers. En ook aanwezig daar, zoals gezegd, prinses Margriet en de heer Pieter van Vollenhoven. Hier ziet u de prinses. Het is tijd voor de lancering. We gaan even meeluisteren. Minus 2 minutes, 12 seconds in counting. Dus 2 minuten en 12 seconden voor de lancering. En nu gaat die kap erboven af. Minus 2 minutes, Mark. En 2 minuten voor de lancering. In het moerasgebied op de Cape staat de Space Shuttle te wachten. En nu is dan de beslissing genomen dat de computers aan boord van de Challenger de zaak gaan overnemen. Zij zullen de startmotoren in werking stellen en dan kan de Space Shuttle beginnen. Hier ziet u de eerste rookpluimpjes tevoorschijn komen. Minus 10, we go for main engine start. 5, 4, 3, 2, 1. We have ignition and liftoff. Liftoff of Challenger and the Space Lab D1 mission. And the shuttle has cleared the tower. Houston controlling now. Roll program initiated. This 102-degree roll. Een magnifieke start en u ziet hier de Space Shuttle ronddraaien in een zodanige positie dat hij de volle duw meekrijgt van de roterende aarde. 040 at 5. En dan de eerste beelden van Bubbo in de ruimte. We vroegen hem wat hem het meest heeft getroffen. 16 hours to one day, 0 hours. 3000 scattered, 10,000 scattered, 7. Winds 100.8, 30.12. En we luisteren hier even mee naar de astronauten. Dit zijn beelden van de zogenaamde downlink. Europa TV had de gelegenheid afgelopen donderdag om alle beelden door te kijken die naar de aarde zijn overgeseind. En met enige trots gaan we u de beelden die wij het meest boeiend vonden hier presenteren. Zoals gezegd hadden we de gelegenheid om even met Wubbo Ockels te spreken. Dat was zondagavond in een restaurant in Cocoa Beach. U zult daarom een enkele keer flink wat gerinkel op de achtergrond horen, maar dat namen we graag op de koop toe, omdat we blij waren, zoals gezegd, dat we tenminste zijn commentaar konden krijgen. Natuurlijk was het voor ons leuk te weten wat hem het meest heeft getroffen toen hij in een baan om de aarde draaide. En we hebben die vraag dan ook aan hem voorgelegd. Hier ziet u een deel van de medische proeven. Bonnie Dunbar, de astronaute die aan boord was, zelf een biologisch medische opleiding gehad hebbende, neemt hier bloedmonsters bij Wubbo Ockels.
Dit medisch onderzoek is erg belangrijk geweest in deze vlucht, vooral omdat men heel precies wilde nagaan op welke manier precies het menselijk lichaam gaat wennen aan de gewichtloosheid. En later, terug op aarde, zijn ze het omgekeerde gaan doen. Op dit ogenblik is Wubbo Ockels daar nog mee bezig. Hij maakt nu nog dagen van 16 uur en precies wat ze hier in de ruimte deden, deden ze nu op Cape Canaveral om te kijken of de omgekeerde weg hetzelfde is. Ik stelde Wubbo zondagavond de vraag wat hem het meest heeft getroffen. Vooral emotioneel gezien is een combinatie van twee factoren. Namelijk dat je zweeft en dat je naar die aarde kijkt. En waarom die combinatie? Omdat naar die aarde kijken, dat zou je dus ook op een film kunnen zien. En nu is die film niet zo goed als je ogen, maar dan zou je 's ochtends dezelfde indruk kunnen krijgen. En dat is niet zo. Je krijgt dan alleen de indruk dat hoe de aarde eruit ziet. Maar doordat je zweeft, is je lichaam in complete rust, ben je dus helemaal onafhankelijk. En krijg je dat gevoel van losgekoppeld te zijn van de aarde. En dus als een losgekoppelde menselijke satelliet naar die aarde te kijken. Dat is een gevoel wat zo apart is, dat is waarschijnlijk het sterkste gevoel wat je overhoudt na zo'n vlucht. Dit is de totale bemanning en het is een van de echte foto's gemaakt in een baan om de aarde. We halen er een grapje mee uit, we kantelen de foto, we zetten hem ondersteboven. Daarmee wil ik in feite benadrukken dat er in de ruimte geen boven en geen beneden is. Het is allemaal maar precies wat je afspreekt. Dit zijn weer beelden genomen in de ruimte. U ziet daar die kanadarm, de robotarm. En dan daarvoor in die cilinder zit een klein satellietje. Een satellietje overigens met een militaire toepassing waarover nogal het een en ander te doen is geweest. Die satelliet moest overboord worden gezet. En u zult zo dadelijk zien hoe het klepje bovenop dat wat cilindervormige doosje langzaam maar zeker omhoog begint te gaan. Hier ziet u daar beweging in komen. En pas als dat klepje helemaal is deployed, zoals de astronauten dat noemen, op dat moment kan een tweede commando worden gegeven. En dan kan een heel klein raketmotortje ervoor zorgen dat zo'n satellietje naar boven gaat. De astronauten proberen dat dadelijk te volgen met de videocamera. En dat is een schitterend gezicht. U zult dan heel mooi even de rand van de aarde daar zien. Nu is het klepje helemaal open en nu van ver afgenomen zult u zo dadelijk die satelliet zien komen. En daar ziet u hem komen. Hij gaat omhoog. Het is een fantastisch gezicht. En daar ziet u dus, terwijl de astronauten melden dat de satelliet is uitgezet, die rand van de aarde. En dan op dat ogenblik ongeveer komen er wat storingen in de videobeelden. Nu weer aan boord van Spacelab. Spacelab is zoals gezegd een Europees ruimtelaboratorium. In dat ruimtelaboratorium kunnen veel proeven worden gedaan die variëren van het laten groeien van nieuwe en grotere kristallen tot biomedisch onderzoek. Proeven met kikkereitjes of proeven met maïsplantjes, zoals Wubbo Ockels heeft gedaan. Hij heeft een aantal erg leuke dingetjes laten groeien en tot zijn verrassing bleken de wortels en de plant onder een hoek van 90 graden met elkaar te gaan groeien. Wubbo heeft veel van de proeven gedaan, niet alleen voorgesteld door Duitse onderzoekers, maar ook een aantal proeven voorgesteld door Nederlandse onderzoekers. In dit Spacelab wordt telkens een nieuwe set experimenten gedaan. Deze vlucht heette vlucht D1, de eerste Duitse vlucht. Maar Duitsland is voornemens nog twee vluchten op hun kosten te laten uitvoeren. En dan praat je toch gauw over honderden miljoenen tot een miljard gulden, wat er totaal aan geld gemoeid is met één zo'n vlucht. In het midden hiervan, en u ziet net weer Wubbo Ockels met rechtsboven ESA op zijn mouw, als Europees astronaut voorbijkomend, in het midden de sleeg, die heel belangrijk was omdat daarmee het evenwichtsorgaan werd beproefd en het oriëntatievermogen en omdat juist daarmee werd gekeken in hoeverre die ruimteziekte op een of andere manier onder controle te krijgen is. Wubbo vertelde ons dat hij geen enkele last heeft gehad van ruimteziekte en mede daarom heeft hij het de eerste dag erg druk gehad omdat de meeste anderen wel op een of andere manier daar last van hadden gehad.
Hier intussen in de cockpit ook volop activiteit. De Amerikaanse astronauten zijn daar bezig en opnieuw wil ik even het boven en beneden relativeren, het links en rechts in die ruimte. We zijn teruggekomen in Space Lab. In Space Lab ziet u weer Wubbo Ockels bezig met een aantal van die proeven. Er worden aantekeningen gemaakt, alles wordt vastgelegd op video. Tijdens één zo'n vlucht krijgt NASA in Houston vele tientallen uren videobeelden binnen. Daarnaast hebben ze een aantal videorecorders aan boord en al die videobanden zijn intussen overgespoeld op de brede professionele 1-inch banden. Aanstaande donderdag zullen de 8 astronauten samen een persconferentie geven. Bij die gelegenheid geven ze een film vrij van 20 minuten gemaakt in de ruimte. Het zijn beelden die de astronauten zelf hebben geselecteerd. Ze geven dan ook een videoband vrij met hoogtepunten van deze vlucht. Maar deze videobeelden waren afgelopen donderdag voor ons al toegankelijk. Graag danken we nog de mensen van NASA in Houston voor hun geweldige medewerking, de slaapzak. Rechts de echte en links de slaapzak die werd gebruikt in de ruimte. Daar zweefde Wubbo dus. Hij had zelf het idee voor deze slaapzak voorgesteld en het werd uitgevoerd door TNO. TNO, het toegepast natuurwetenschappelijk onderzoeksinstituut hier in Nederland. Ook andere astronauten hebben erin geslapen, met name Messerschmitt, maar ook commandant Hartsfield. Opnieuw terug aan boord van Space Lab. U ziet hier beelden van experimenten met verschillende materialen. Er kunnen ook reparaties worden uitgevoerd. En u ziet achteraan nog een camera liggen. En u hoort Ulf, dit is Wubbo, zegt Wubbo tegen vluchtleider Ulf Merbold in Oberpfaffenhofen. Ja, on this rerun of Mako, if you understand it well, we don't use any 16mm film, we only put it on the VTR, is that correct? En ze overleggen heel even over de manier waarop de beelden vastgelegd moeten worden. Wubbo zegt dat ze even geen 16mm gebruiken, dat ze het alleen op video gaan doen. Het vastleggen van al deze proeven is vooral van belang voor de wetenschapsmensen, die natuurlijk toch de kans van hun leven hebben om hier experimenten te laten uitvoeren. Medisch onderzoek, u ziet Furrer met een bijna lek geprikte arm. En dan opnieuw weer dat prikken in de ruimte. Nu is Bonnie Dunbar het slachtoffer. Er worden soms bloedmonsters afgetapt. U ziet een enkele storing overigens in het videosignaal. Het is niet zozeer vanwege een tv-uitzending dat al deze beelden worden gemaakt, maar zoals gezegd, het is om contact te hebben met de wetenschapsmensen. Die zijn aanwezig in dit geval, en dat was voor het eerst dat het niet in Houston was, in dat vluchtleidingscentrum in Oberpfaffenhofen. De wetenschapsmensen hebben een direct contact via de CAPCOM, de capsule communicator. En dat was meestentijds Ulf Merbold, die zelf een vlucht heeft gemaakt tijdens de 9e Space Shuttle vlucht, STS-9. Merbold heeft ook de training van deze mensen van heel dichtbij meegemaakt. Het grootste deel van de opleiding van wetenschapsastronauten zit in het omgaan met experimenten. Deze beelden die we hier zien van Wubbo Ockels, die intrigeerden mij in hoge mate. Want ik zag dat Wubbo iets aan het doen was met een ei. Maar het fijne ervan was niet duidelijk, want door een storing vielen de geluidstoevoer bij deze beelden weg. Toen ik Wubbo afgelopen zondag sprak in Cocoa Beach, vroeg ik hem of hij mij kon vertellen wat hij op dit moment aan het vertellen was en wat nou precies dat ei wat hij daar liet zien te betekenen had. Dus ik zei, Wubbo, kun je mij nog uitleg geven bij die beelden met dat ei? Kun je mij een klein beetje het fijne hiervan gaan vertellen? Nou ja, het fijne, dat wil ik eigenlijk ook wat uitstellen om dat te laten zien. Ik heb aan boord heb ik iets opgenomen, een soort clip zou je kunnen zeggen van 2 minuten. Een verhaal om het ei van Columbus. Het idee om dat te gaan doen heb ik gekregen op een feestje voor die tijd, voor de vlucht, toen nog in Duitsland. Waar op een gegeven moment iemand met een ei aankwam, op een heel ander idee. En toen dacht ik dus ineens aan het ei van Columbus. En toen dacht ik ineens aan het ruimtestation Columbus.
heb ik toen gecombineerd. Daar heb ik een leuk verhaaltje van gemaakt. En ja, ik vind dat iedereen tegen die tijd maar moet gaan kijken. En ik blijf het een leuke grap vinden. Vooral dat 500 jaar nadat Columbus zelf gekoppeld wordt met het ei, ik nu denk ik de volgende stap heb gemaakt met het ei. Challenger Houston, we are ready to do the special phone call when you are. Ja, we moeten dus op dat ei van Columbus nog even wachten, maar Bubbo heeft al een tipje van de sluier opgelicht. Nu nog even terug naar een ander hoogtepunt, het gesprek met minister van Ardennen. Challenger, Dance München, we are ready for the VIP address. We read you loud and clear. En hoewel er wordt gezegd dat ze luid en goed doorkomen, waren er nogal wat problemen. U hoort een lichtelijk chaotisch begin van een gesprek. Ik heb helaas in verbinding de ruimte konden krijgen. Wij zijn het blijven proberen, u gaat hopelijk blijven kijken. Minister van Ardennen is bij ons gebleven en ook de moeder, Hugo en haar man, die hebben de studio niet verlaten. En op dit moment hebben we tenminste geluidscontact. Misschien krijgen we ook nog beelden, dat is niet zeker. Maar in ieder geval, meneer Van Ardennen, u kunt nu gaan praten met de Challenger. Gaat u maar. On behalf of I'd like to thank you that I can speak to my compatriot, Mr. Ockel. Minister Van Ardennen, het is voor mij een groot plezier om weer te kunnen spreken hier vandaan. Heeft u enkele vragen? Kunt u ons vertellen waar u ongeveer bent op dit moment? Dat is voor, uiteraard voor de kijkers erg interessant. Wij zijn nogal ver weg van Nederland op dit moment. We zijn net over Hawaii gegaan. En we komen verder nu naar het noorden toe. En komen eigenlijk pas weer over Europa in over een aantal uren. Ja, en dat was dus maar een fragment van dat gesprek. De vlucht is bijna voorbij. Hij heeft 7 dagen precies geduurd. Hij werd niet verlengd. Overigens was minister Van Ardennen niet de enige Nederlandse minister die veel belangstelling toonde. Minister Deetman stuurde een telegram. En Wubbo vertelde mij dat hij de telegram op papier via de teleprinter aan boord kreeg. Intussen kijkt u naar de beelden van de landing in Dryden, de Edwards Air Force Base. Zoals bekend, een woestijnachtig gebied waar je in feite op een droge bedding, zoals ze dat noemen, gaan landen. Kijkt u even mee. En hier het moment waarop de wielen de baan raken. Commandant Hertzfeld moest toen een nieuw systeem beproeven voor het sturen van dat neuslandingswiel wat nu de grond heeft geraakt. Hij stuurde heel bewust de Challenger 1 meter of 6 van de zwarte lijn af en stuurde hem daarna weer terug. Wubbo vertelde hem afgelopen zondag dat ook dat perfect is gelukt. En dat betekent dat de volgende landing weer kan plaatsvinden op Cape Canaveral. Men had daar aanvankelijk wat problemen mee, omdat een rukwind grote problemen zou kunnen veroorzaken. En het weer op Cape Canaveral is helaas vaak niet zo bestendig. Dit stoppen van het beeld zat heel even in de tv-transmissie, want ook deze beelden kon ik kiezen uit de satellietbeelden. De vlucht is ten einde. Wubbo Ockels is de eerste zwevende Hollander geworden. Ik denk dat veel mensen uitkijken naar Wubbo en dat ze graag zelf willen horen wat hij te vertellen heeft. Natuurlijk komt hij naar Nederland, maar dat duurt nog heel even. We gingen tenslotte in datzelfde restaurant in Cocoa Beach die vraag aan hem stellen. Dus wanneer, Wubbo, kunnen we jou hier verwachten? Wubbo, heel kort na de vlucht. Ik denk dat heel veel mensen in spanning zitten en precies willen weten hoe je het allemaal hebt meegemaakt. Hoe komen ze daarachter? Ja, ze komen erachter op het moment dat ik wat meer tijd krijg en hier losgelaten word uit het enorme pakket van activiteiten wat we hier op het ogenblik moeten afwerken na de vlucht. Ik kom daarna eerst naar Duitsland en daarna naar Nederland. En in Nederland zullen we ongetwijfeld een persconferentie hebben en zullen we ongetwijfeld tijd hebben om
aan iedereen die dat wil weten uit te leggen wat eigenlijk al mijn ervaringen zijn geweest en wat er allemaal gebeurd is. Verder is tegen de tijd dat ik daar ben, is er ook al een boekje uitgekomen wat ik heb geschreven over de ervaringen rondom de vluchten van tevoren. Dus ik geloof dat iedereen mogelijkheden genoeg heeft tegen die tijd om aan zijn trekken te komen.